Ik ben Martijn. Ik ben Tijmen. En ik ben Tess. Hey jullie! Hey mensen! Hey! Hey, ik ben Martijn. Martijn, what the fuck? Ik kreeg echt niet goed. Hey! Ik ben Martijn. Ik ben Tijmen. En ik ben Tess. En wij zijn de Bergvloggers. Zo goed kan zo, schuif. Ik weet hier, dit is echt heel schijf. Niet het begin. Waar je het vanaf het begin? Nee. Afscheid nemen bestaat niet. Ik ga... Nee, wacht. 1, 2, 3, 4. Nee, dat klopt niet. Shit.
Ja, maar dat mag je niet doen. We zien hier een sterke man in zijn natuurlijke habitat. Wees zorgvuldig, want deze man is heel snel triggerd. Raak nooit zijn spullen aan. We gaan het doen, we gaan het doen, we gaan het doen. Run. Oh. Nee, je moet automatisch gooien. Ja. Schaap. Oké, waar ga je? Hoe weet je ongeveer het jaar? Oh fuck. Oh fuck. Maria verloren. Oh wauw. Ja. Oké, jammer. Nee. Ja, dat klopt. Wilco, wie wonen er allemaal bij je thuis? Papa, mama, Pietje en ik en ikzelf. En nog een paar honden. Nog een paar honden. Kom eens even anders. Maar waarom? When your mom makes pizzas and they're done. Dat heb ik erop staan. Fuck. Wat is dit? Oh. Haben Sie etwas? Zie je dat? Ja. Zie je dat? Moet even naar. Ik zie hem niet goed. Damon, hoe gaat het leven? Waarom vraag jij dit? Ik wil gewoon weten hoe het gaat. Why you coming into my privé business? Maar zeg eens hoe het gaat. Goed. Hou je het nog lang vol, denk je? Ja, ik hou het de hele nacht vol. Ga je daarvoor? Ja, sowieso. Het is heel raar om een camera in te kijken, weet je dat? Ja, dat klopt. Maar waarom heb je een bril op? Oh ja, ik heb... Chill. Ja, het gaat goed met Dit mij. wordt eruit geknipt. Maar verder is het leven wel te doen. Te doen, ja. Ik weet niet precies. Wat kijken we eigenlijk? Dit is... Oh ja, ja, die is leuk dit is hè? Harry Potter. Oh ja. Wat ben je doen? Wat de fuck kom jij hier doen? Wat ben Het je is aan het doen? privé business. Ik ben even aan het knijpen broodjes. Ben je de kadetjes aan het beoordelen? Ja, nee, kijk hè. Want de Wacht, broodjes... ik schijn je bij, wacht. Oh, kijk. Want de broodjes waren helemaal bevroren. Ja. Dus wij zaten zo van...
Die broodjes zijn hard. Dus, wat dacht ik nou? Laten we eens voelen. Of dat dacht ik niet, dat dacht jij achter de camera. Onbekend persoon. Maar, Florens idee dus. De broodjes waren, dus we gaan even voelen of ze goed zijn. Door mijn gevoel zegt dat ze nog even nodig hebben. Dit is toch het Valhalla? Dit is echt gewoon. Oh. Vooral chocomelk. En melk. En dit hier. Oh ja, en we hebben vlees. Voor de gezonde kids. We hebben Laat eens zien wat voor vlees we hebben. boterhamworst. We hebben beter leven boterhamworst. Dat zijn eieren voor mensen die Rode eieren. mental illness hebben, die niet weten wat Hoeveel eieren zijn het? 21. 1, 2, 3, 4. Volgens mij zijn het 20 per stuk. We hebben er dus 40. Klopt dat? Cameraman. Vlog. Nee, pak het maar. En dan maak je het open. Dit gaat een fout het openmaken. Gewoon openmaken. En niet raar doen of zo. Gewoon openen. Oh nee. Wat? Oh, dat meen je toch niet? Wat is dit voor onzin? Is het nou goed gegaan? Nee, niet. Ja, maar Die zijn maar hoe is die plakband er ook op? Zit die nog wel- Hij zit wel op. Ja, maar scheef. Hij zit maar voor een gedeelte De erop. hele Ja, joh, grap ik heb- verpest. Dan doe je het alsof dit het origineel Haha, is. dat was Martijn. Haha. Grappig. Kijk, dat is nog eens kwaliteit, jongens. Oh nee, nee. Shit. Ja, kom op. Nee. Dat kan je niet zijn. Hallo, hoe heet jij? Ik heet Leiden Schrijver. En hoe oud ben jij? Ik ben 14. En waarom ben je hier vandaag? Nou, ik heb het zeg maar georganiseerd. Wat heb je toen net gedaan? Ik heb mezelf geïnterviewd. Ik ben even wat ASMR. Maar ik ben even ASMR. Dat gaat fout. Smikkelen.
ga graag bingoën. En ik ben de grappenmaker van de bingo club. Laat riep ik bingo en ik had helemaal geen bingo. Nou, iedereen lag in een deuk. Eén van die rijen die heb. Dan heb ik nog maar één. 58. 89. Ja. 8. Damn. En spek er Alle ook getallen die ik juist niet Dit is hem ook. 49. 31. Oh ja. Eindelijk. 90. 90. Ja, een beetje duidelijk articuleren. Sorry hoor. 67. 66. 64. Ja. 43. Ja. 56. Ja. Het klopt allemaal. Jee.